Je hebt het toch gehoord? Of niet? Dus ga maar weg! Mijn huis uit! Die kun je nooit meer zien! Nooit meer! Geld! Dat is het enige waar jullie om geven. Daar denken jullie aan! Ja, wat loop je me achterna? Nee, weg, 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 weg! Ik wil het niet meer zien! Mijn huis uit! Kapuur! Ah! Ja, ik dacht, onze roodharige harde werker die kan best een kopje koffie gebruiken. Alsjeblieft. Dankjewel. Zit het een beetje op met het lijk in het Amsterdamse bos? Nee, we hebben alleen die dode man. Geen sporen, geen getuigen, niks. Ik kan moeilijk een stel eekhoorns gaan verhoren. Eekhoorns verhoren. Jij vindt het wel leuk. Wat heb jij nou? Je moet die zaak een beetje laten rusten. Vroeg of laat, dan dient iets zich wel aan. Of anders maar niet. Hè? Makkelijk lullen. Ja, ik wel. Ik ben even bij de commissaris. Die voelt zich niet zo lekker. Nou, als hij jou ziet, knapt hij vast snel op. Schoonheid. Wat is met jou aan de hand? Cardozo. Fijne jongen, het is toch altijd goed om jou te zien. Hé, hey, hebben jullie het al gehoord van die oude zangeres? Wat is dit nou weer, een mop? Nee, bij mij in de buurt op de Willemsparkweg is die oude zangeres dood onderaan de trap gevonden. Dora Dorado. Ja, die ken je toch wel? Nee. Nee. Uit de stoeltjeslift gevallen. De hele buurt staat op zijn kop. Zo. Omstandigheden onderzocht. Hoezo? Onnatuurlijke doodsoorzaak. Altijd even checken. Ja, maar dit is een ongeluk. Mensen vallen niet zomaar uit een stoeltjeslift. Iemand kan het toch geduwd hebben? Joh, kleine moeite om dat te onderzoeken. Ah! Wat ga jij doen? Nou, ik denk dat ik er maar eens een korte dag van maak. Kort dagje? Je bent hier net. Hap, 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 hap. Even aan mijn gezondheid werken. Rijpstra, de commissaris wil nog spreken. Is het hier niet gelukt, mogen wij het proberen. Dankjewel. Ja. Gaat het een beetje, meneer? Niet al te best, Rinus. In mijn botten heerst de ijstijd. Hebben jullie iets gehoord van Doortje? Doortje? Hm? Oh, Dora Dorado. Ja, de artiestennaam. Doortje van Zon. Ja. Als jochie van 16 heb ik haar vroeger gekend. Ze is doodgevonden onderaan de trap. Ja, ongelukje. Heb je dat gecheckt, adjudant? De omstandigheden onderzocht? Geen natuurlijke doodsoorzaak, lijkt me. Ik zou het bijzonder op prijs stellen als jullie er enige tijd aan besteden. Ja, natuurlijk. Ik moet helaas naar huis. Ja. Mensen vallen niet zomaar uit liftjes, toch? Nee. Dank je, Rinus. Kijk eens. Oh, lekker. Was het met de commissaris? Die heeft last van zijn gewrichten. Hoe is het met jou? Ik heb last van grijpstra en gier. Ik doe het nooit goed. Maar dan moet je positief zien. Ze zijn gewoon bang voor je. Ze weten ook donders goed dat jij hier over een tijdje de baas bent.
Je moet je niet zo laten opfokken voor hem. Het is dat ik zo'n goed humeur heb. Want anders had je het niet gedaan. Nee, natuurlijk niet. Is het op de gek dat wij cadeauzo's werk lopen te doen? Fijn dat we even binnen mochten komen, meneer. Van Zon. Hemmie van Zon. Sorry, ik verstond Hemmie. Dat is van Herman. Moeder noemde hem altijd Hemmie en dat blijft dan zo, hè? Gecondoleerd. Dank u. Maar mag ik vragen waarom je hier bent? We onderzoeken de dood van uw moeder. Maar het was toch een ongeluk? Ja, ik zeg net nog tegen mijn collega, niemand valt zomaar uit een liftje. Waar bevond het stoeltje zich precies toen uw moeder gevonden werd? Halverwege de trap. Ik dacht, die is eruit gevallen. En u heeft haar gevonden? Nee, haar echtgenoot. Wat leeft uw vader nog? Geen idee, meneer. Sterker nog, ik weet niet eens wie mijn vader is. Nee, mijn moeder was niet zo kieskeurig in die tijd. Ik had het over Alexander. Maar daar zal je hem net hebben. Goeiedag. Nou, met het liftje is niks aan de hand. Die neem ik vast mee. Die zijn gesigneerd. Ik heb de nacht in mijn eigen huis doorgebracht. Ik woon natuurlijk hier, maar ik heb al die tijd ook mijn flat in de Jordaan aangehouden. Je wilt ook wel eens alleen zijn, hè, Lex? En toen ik vanmorgen thuis kwam, vond ik Dora dood. En zag u verder nog iets? Iets ongewoons? Goeie god. Mag ik... Ik begon meteen te janken. Toen hij mij belde, jankte hij nog. En u bent meteen hierheen gekomen? Ik zei dat hij de dokter moest bellen en toen ben ik meteen in de auto gestapt. Alexander, hoe kan het nou dat zo'n jonge vent als jij met zo'n vrouw op leeftijd, dat je dan samen woont? We hebben elkaar ontmoet bij de revue. Ik danste in het ballet en Dora was de ster. Niet meer zoals vroeger natuurlijk, maar de mensen kwamen nog wel voor haar. Het klikte vrijwel meteen. Wij hielden van elkaar. Dora werd steeds slechter ter been. Op het laatst moest ze in een rolstoel de coulissen ingereden worden. En met de laatste krachten liep ze dan het toneel op. En toen bent u haar gaan verzorgen? Ja, natuurlijk. Het verzorgingshuis was niet bespreekbaar. Goed, Dora had dan misschien lichamelijke gebreken. Maar voor de rest was er niets met haar aan de hand. Ik ben hier ingetrokken en... ja, we hebben het goed gehad samen. En u bent met haar getrouwd? Zij heeft met een huwelijk gevraagd, ja. Goh, wat romantisch. Uit dankbaarheid. Omdat niemand anders voor haar zorgde. Bent u in gemeenschap van goederen getrouwd? Er moest er nog bij komen. Nee, meneer, mijn moeder was gek. Maar zo gek was ze nou ook weer niet. Was u tegen het huwelijk? Verbaast u dat? Wij hadden een huwelijkscontract. Daarin stond dat ik het huis erf na de dood van Dora. Vrij van hypotheek, mind you. En daar heeft Hemmie het nogal moeilijk mee. Ik heb het moeilijk met de dood van Dora. Dat schijnt niemand hier iets te doen. Nou ja, het is een mooi huis, maar er blijven er genoeg over. Hier, Monet. Oh, wie is de Manet? Ik zie het verschil nooit. Dat is een echte Rudy Kalkhoven. Dat is een schilder, die heeft zijn atelier hier achter in de tuin. Dit is een handel, meesterwerken. Zo goed als oud. Heer, ik stel het op prijs dat u bent langsgekomen, maar het leven gaat door.
Zo'n jonge jongen. Met zo'n oude vrouw. En dan maar lullen over liefde. Begrijp jij dat nou? Er bestaat nog altijd zoiets als zielsverwantschap. Dat twee mensen zich door elkaar voelen aangetrokken. Ja. En seks, dat doet er niet meer toe. Nee. Dit keer niet. Nou, dat komt dan mooi uit. Want volgens mij is die Alexander van de Herenliefde. Nobody's perfect. Joe E. Brown, some like it hot. I like the smell of napalm in the morning. Ja, dat is Rob Duval in Apocalypse Now. Waar gaat het over? Spelletje. En? Vraag even na bij de dokter wat het tijdstip ongeveer was dat die oude vrouw gestorven is. En trek die zoon van haar ook even na. Hemi. En wat doen jullie dan? Nou, om het dossier op een nette manier te kunnen afsluiten, wachten wij op de bevindingen van de technische dienst. Nou, aan het werk. Ga ik lekker naar huis. Wat? Lekker naar huis? Je wilt nooit naar huis. Mevrouw Grijpstra heeft binnenkort een uitvoering van het koor. Moet dag en nacht repeteren. Hele avond lekker zeppen op de bank. Ja, zwaar werk, hè? Zeppen. Is trouwens voor de televisie in slaap gevallen. Mevrouw Grijpstra heeft me gewoon laten liggen. Ja, die vond het wel lekker rustig. Het rapport van de technische dienst. Het, ik heb één verzoekje. Zwart, zonder suiker. Ik ben een prinses. Ik heb bij mij in de buurt nog eens rondgevraagd, maar die vrouw was echt verschrikkelijk. Je kon haar bijna de hele dag horen schelden. Wat zei de dokter? Ze heeft er tussen de 10 en de 14 uur gelegen. Dat betekent dat ze ergens tussen 6 en 10 uur 's avonds... Ga zitten. Is overleden. Bijzonderheden? Volgens hem niet. Hij had geen enkele reden om aan te nemen dat ze op onnatuurlijke wijze is omgekomen. Een val komt voor, zegt hij. Alsjeblieft. Dank je wel. Oh, wil je ook koffie? Nee, dank je wel. Dank je wel. Ik pak zo zelf wel, dank je. Volgens het rapport is een technische storing van het stoeltje uitgesloten. Ook geen stroomstoring gemeld. Vingerafdrukken genomen van de lift en van de stoppenkast, maar dat levert ook alleen maar onduidelijke vegen op. Wat maken we hieruit op? Twee mogelijkheden. Of iemand heeft de stop eruit gedraaid, waardoor ze halverwege stil komt te staan. Of ze heeft zelf het liftje stopgezet. Dus in het eerste geval is er sprake van opzet. En in het tweede? Heeft de oude dame zelf een snoekduik genomen? Ja. Lijkt mij niet waarschijnlijk. Niet heel waarschijnlijk. Ja, dan is ze dus vermoord. Oh ja? Door wie? Wij moesten die rouwende echtgenoot nog maar eens opzoeken. Nu in het bezit van een kapitaalpand. We doen nog wel even wat buurtonderzoek. Nee, blijf lekker zitten. Hè? Laat je eigenlijk lekker verwennen door Hattie met een kopje koffie. Wat is er met jou toch aan de hand? Geniet er nou maar van, zolang het nog duurt. Zal toch niet weer in zijn eigen huis geslapen hebben? Het is zijn eigen huis. Iemand thuis. Er wordt niet open gedaan. Wij zijn van de recherche. Komt u voor de dood van Dora? Bingo. Is het normaal dat de recherche een ongeluk onderzoekt? Nee, dat is niet normaal. Wie bent u als ik vragen mag? Ik heb hier mijn atelier. Oh, ik ben die schilder. Dit is in Kalkhoven. Zal ik u maar binnen laten? Ja. Alexander! Bezoek! Gaat u zitten? Nou, ik blijf liever staan. Sorry hoor, maar is dat nou een Monet of een Manet? Dat is een Monet. Monet? Vroege periode. Dat is wel heel erg vroeg. Maakt u niet liever dingen van uzelf? Er is een grote vraag naar. Hoe ik leef ervan. Ik maak ook dingen van mezelf, maar er is geen hond in geïnteresseerd. Nog niet. Alexander komt er zo aan. Eén ding.
Wanneer heeft u de oude dame voor het laatst gezien? Eergisteren, denk ik. Hoe laat was dat, ongeveer? Ik denk dat het om 6:00 is geweest. Ik heb nog even gedag gezegd. Zat ze hier? Ja. Aan de sherry. Hoe dat zo? Nou, is dat normaal voor vrouwen van die leeftijd, zo in de middag? Dora dronk geen druppel. Nooit gedaan ook. Ze is dus niet lazers uit de liftje gedonderd. Hoe dan wel? Geen idee. Misschien is het ding stuk. Ik weet het niet. Ik was er niet bij, dus. Ja, dat zei je wel. Maar waar was u dan wel? Ik ben wat biertjes gaan drinken op de hoek. Zoals altijd. En daarna heb ik met de vriendin wat thuis gegeten. Sorry, ik heb vannacht een half rohypnolletje van Dora ingenomen. Ik kon niet in slaap komen. En niet wakker worden. Heeft u mij nog nodig? Nee, dank u wel. Maar u begrijpt dat we wel uw alibi even tegen het licht zullen houden. Oké. Okay. Ga even zitten. We hebben nog eens nagedacht. En wij begrijpen maar niet hoe het mogelijk is dat uw vrouw zomaar uit een liftje kan vallen. Geen technisch mankement. Geen reden om stil te staan midden op de trap. Eigenlijk geloven wij niet meer zo in een ongeluk. Kortom, we onderzoeken eigenlijk een moord. Waren er spanningen de laatste tijd? In uw huwelijk bedoel ik. Moord? Jezus. Geen spanningen? Ja, natuurlijk, maar niet speciaal de laatste tijd. Dora had het moeilijk, ze takelde steeds meer af. U moet begrijpen, zij was gewend aan aandacht, maar ze kon echt de straat niet meer op. Dus de enige aandacht die zij nog kreeg was van mij. En niet van haar zoon? Hemmy. Die kwam alleen langs voor geld. Hij haatte zijn moeder, maar had er nodig. Werkte Hemmy dan niet? Parasiet. Hij is artiestenmanager. Eerst alleen van zijn moeder en toen hij niet meer op kon treden, heeft hij de zaken gedaan voor een handjevol tweederangs kunstenmakers. En waar had hij dat geld voor nodig? Hij zuipt, rookt en gokt. Alles waar zijn moeder een hekel aan heeft. Ik heb hem hier nooit zonder schulden gekend. Tot de dag van vandaag dan? Nou, ik ben benieuwd hoe lang dat gaat duren. Gaat u het huis nou verkopen? Waarom vraagt u dat? Nou, bij verdenking van moord moeten we alle alibi's en motieven onderzoeken. En het spijt me heel erg, meneer, maar u hebt een prachtmotief. Maar heeft u ook een alibi? Waar was u eergisteren vanaf 6:00? Weg. Dora was lastig geweest. Lastiger dan normaal, omdat de dochter van de kleedster was langs geweest. Ik heb voor haar gekookt en toen ben ik weggegaan. Ik ben gaan wandelen in de duin. En bent u iemand tegengekomen? Tuurlijk, maar niemand die ik kende. En toen ik terugkwam in Amsterdam ben ik het nachtleven ingedoken. Alleen? In dat leven wordt anonimiteit op prijs gesteld, maar ik zag wel een paar jongens die ik kende. De dochter van de kleedster? Van Dora, ja. Ze kwam elke dag bedelen om geld. Zij vond dat Dora iets goed te maken had met Margarethe, haar moeder. En waarom kwam die moeder zelf niet? Ik heb geen idee. Het liep meestal uit op een ordinaire scheldpartij omdat Dora het vertikte iets te geven. Ingeborg Klumperman. Zo heet die dochter. Lijkt mij toch ook wel een motief? Dat is zo, ja. Misschien heeft zij een beter alibi dan u. Cardozo, zij zoek je het adres even van Margaretha Klumperman, met TH. Dat was de vroegere kleedster van onze Dora en wij gaan nu naar Emmy. Heeft u enig idee wie de belang heeft bij de dood van uw moeder? Tjongejonge, ja natuurlijk. Wie is de moordenaar? Moordenaar? Het kan toch ook een uit de hand gelopen ruzie geweest zijn? Ruzie had mijn moeder met iedereen. Met Alexander ook? Hoe zit het eigenlijk precies tussen die twee? Nicht als een staldeur. Parasiet. Goed, hij bracht haar kleren naar de stomerij en zette 's avonds een kant-en-klare maaltijd in de magnetron.
Maar dan moest ik er weer vandoor naar de vrienden van de rebellenclub. Pardon. Hij sprak zelf anders van echte liefde. Nou, die was dan wel voorbij. Ze heeft er verkeerd aan gedaan om met die balletnicht te trouwen. En daar was ze zich op het laatst wel van bewust. U klinkt verbitterd. Mag dat niet? Is er soms een wet die dat verbiedt? Jij hebt geen idee hoe mijn jeugd is geweest. Mijn moeder deed het met iedereen waar een jonge heer aan zat. Haar eigen woorden, mind you. Ik ken mijn vader niet. En zij volgens mij ook niet. Oeps, zwanger. En dan maar weer door naar de volgende verloofde. Maar ja, toen ze 60 was en uitgerangeerd, toen bleef alleen die Alexander over. En die wist natuurlijk heel goed wat zijn voordeel was. Het huis. Jij begrijpt het. En u heeft schulden. En is er weinig ook. Die mijn moeder niet wou betalen en daarom heb ik hem maar uit het liftje geflikkerd. Is dat een bekentenis? Ach, sodemiet het op, man. Heeft u nooit overwogen om een van die valse meesterwerkjes van Rudy te verkopen? Zegt hij dat? Nee. Maar het lijkt me heel verleidelijk. Qua geld. Waar was u weer gisteren? Laten we zeggen tussen 6 uur en 10 uur 's avonds. Hier? Altijd aan het werk. Druk. Gekkenhuis. En geen getuigen? Nee. En lege flessen spreken niet. Ik heb een verse pekelvlees voor je aangesneden. Fred, je bent een heer. Het fascineert me wel. Nou, zo moeilijk is het niet hoor. Je haalt hem uit het plastic en je zet hem op de snijmachine. Kunst. Ben je gek? Dat kan iedereen. Zeg, hou even op, Fred. Ik ben met mijn collega een gedachte te delen. Ja, dan heb je hem beledigd. Kunst is uniek. Maar ook namaak. Die Dora heeft een kunsthuwelijk. Er hangt alleen maar namaakkunst aan de muur. Ik heb er een ontzettende hekel aan als je zo zit te ouwe hoeren als ik aan het eten ben. Wat wil je nou eigenlijk zeggen? Er klopt iets niet in deze zaak. Niets is wat het lijkt. We zien iets over het hoofd of we krijgen iets niet te zien wat we wel zouden moeten zien. Ja. Zoiets. Ja. Fred, ik hou nog wel van je hoor. Mag ik nog een broodje pepervlees? Nee. We gaan. We moeten de druk op de ketel houden. Mag niet. Weet je wat het met jou is? Jij hebt geen ruggengraat. Are you talking to me? Robert De Niro, taxi driver. Make my day. Clint Eastwood, Dirty Harry. Okay, let op. Play it again, Sam. Ja, nu zeggen. 5, 4. Humphrey Bogart in Casablanca. Dat is fout, dat denkt iedereen. Maar Play it again, Sam is een film van Woody Allen. Ja, maar wij zouden citaten ik doen. Ik heb gewonnen, ik bepaal. Jij bent vrolijk. Oh, de commissaris wil graag op de hoogte gehouden worden. Hij is thuis. We moeten ook nog naar die oude kleedster toe. Heb je dat adres nou? Ja, dat heb ik hier ergens. Maar ik heb haar gevraagd langs te komen. Ze zal hier zo wel zijn. Oh, gaat dit over Klumperman? Want die zit al in voor één. Mooi. Cardozo. Nee. Die is voor jullie. Cardozo en ik gaan margaritas drinken. Ho. En waarom? Omdat ik gewonnen heb. Ja, nou ja, dan verhoren wij er zelf wel, toch? Zo. Nou. Ja, kom op. U begrijpt dat mijn moeder niet kon komen. Die ligt de hele dag in bed. Ze heeft een beroerte gehad en is sindsdien hulpbehoevend. En wie verzorgt haar? Ik. Maar u kunnen we wel vragen waar u eergisteravond tussen 6 en 10 uur 's avonds was? Bij mijn moeder thuis? Hoezo? Nou, wij begrijpen dat u elke dag bij Dora langs ging. Waarom was dat? Waarom wilt u dat weten? Omdat wij de dood van mevrouw Dorado onderzoeken. Het is nogal gênant. Probeert u eens. Wij zijn nogal wat gewend. Mijn moeder heeft haar hele leven voor Dora gewerkt. En die heeft nooit gezorgd voor een pensioentje of een behoorlijke ziektekostenverzekering. Na die beroerte moet mijn moeder de hele dag verzorgd worden. Maar haar geval is weer niet zo ernstig dat ze met spoed kan worden opgenomen. Dus u bent de klos? 7 dagen in de week.
Ik doe wat ik kan, maar die vrouw die hoort in een verpleeghuis. Ja, dat kost bakken vol met geld. En dat ging u bij Dora vragen? Het is een ereschuld. Die vrouw die heeft ik weet niet hoeveel geld verdiend. En mijn moeder, die heeft nog nooit iets voor zichzelf gevraagd. Dus toen besloot u het maar voor haar te vragen? Nee, meneer. Oh, nee. Ik vroeg het voor mezelf. Elke dag ben ik naar haar huis gegaan. Om haar te spreken. Om geld te vragen. Om mijn moeder te kunnen laten opnemen. Maar ik deed het voor mezelf. Mijn leven is een hel. Ik heb mijn baan opgegeven en mijn relaties naar de kloten. Alleen omdat ik 24 uur zit opgescheept met mijn oude moeder. Ja, en bent u eergisteren weer langs geweest? Het werd opengedaan door die schilder. Rudy. Ja, ik hoorde binnen weer het gebruikelijke gekijf. Dora en die Alexander. En hoe laat was dat precies? 5:30, 6:15, zoiets. Nou, Rudy zei dat het niet uitkwam. Dus ging ik maar weer weg. Maar daarna bent u weer teruggegaan. Ja, natuurlijk bent u teruggegaan, want u wilde die vrouw elke dag lastigvallen en elke dag spreken tot ze uiteindelijk zou betalen. Dus u bent weer teruggegaan, toen de boel een beetje bedaard was. Die oude vrouw deed open. Ik ben teruggegaan, belde aan, maar er werd niet open gedaan. Wat kan er nou gebeurd zijn? Die vrouw die zit halverwege de trap het liftje stil. Er komt iemand naar boven met wie ze ruzie heeft. Nou ja, dat kan iedereen zijn. En dan? Wat gebeurt er dan? Heb jij dat gevoel nou ook? Wat? Nou, dat cadeau zoiets heeft met Hetty. Nee, man, schij uit. Natuurlijk niet. Ik denk van wel. Margarita's. De commissaris wacht op ons. Kom erin, heren. Ja, dit is de enige manier waarop de kou uit mijn botten te verdrijven valt. En? Hoe staat de zaak ervoor? Ja, de zaak. Ze is uit het liftje gevallen. En misschien is ze geduwd. Door wie? Geen flauw idee. Er zijn geen getuigen. Er zijn geen getuigen waar je weet van hebt, adjudant. Getuigen zijn er altijd. Er valt tegen niemand iets te bewijzen. Motieven zat. Maar het oude wijf, die had gewoon met iedereen ruzie. Dat was een fakes. Dat is niet waar. Het was een geweldig mens. En een groot artieste. Ik leerde haar kennen toen ik 16 was. En ik was dol verliefd op haar. Avond aan avond zat ik in het theater om haar te horen zingen. Dat heb ik van u, l'amour. J'ai voulu croire à tes beaux jours. J'ai vécu des heures sans pareil. Dans tes bras j'ai connu l'amour. Zij heeft me ingewijd in de liefde. Pardon? Ja, Rinus. Zo jong als ik was. Bijzondere vrouw. Maar weet je... Dat soort mensen die gewend zijn hun hele leven in de schijnwerpen te staan, die raken verbitterd als het licht gedoofd is. Als de liefde niet meer wordt beantwoord. Neem me niet kwalijk, meneer. Volgens mij gaat het gewoon om geld. Dat kan ik niet geloven. Nee. Dat kan ik niet geloven. Dans tes bras, je connais l'amour. J'ai voulu croire à tes beaux jours. Ik zweer het je, hij is gewoon nog steeds verliefd op haar. Ach, wel nee, op dat oude wijf. Op die jonge Hindia, toen hij 16 was. Zeg, waar gaan wij dit naartoe? We gaan naar Rudy. Die was getuige van een ruzie tussen Alex en zijn vrouw vlak voor de dood. Dat is een turner. Is dat niet strafbaar? Het naschilderen? Naschilderen mag. Kijk. Nu ben ik strafbaar. En nu niet meer. De zonnebloemen daar heb ik ook gemaakt. Voor een manager van Takura. Zonder handtekening, dus voor maar 3.000 euro. Met een handtekening een paar miljoen.
Nooit in de verleiding gekomen? Nee, inspecteur. Maar Hemmy wel. Hij is geïnteresseerd in alles wat geld op kon brengen. Hij wilde werk van mij. Van appel, kornijen. Van modern spul, waar veel van is. Mm-hmm. Hé, gedaan? Ik heb het niet zo op koperen. Hemmy boos. Zou daar een afbeeld uit? Oh, sorry. Hemmy boos. Hij probeerde Dora ervan te overtuigen dat ze mij thuis uit moest schoppen, dus. Ja. Alweer een ruzie, hè? Heb ik leuk. Hier, kijk eens. Melkkannetje. Melkmeisje. Die ruzie tussen Dora en Alex. De dag voor haar dood, waar ging dat over? Ruzie? Toen Ingeborg Klumperman aan de deur kwam. Natuurlijk. Die kwam er zeiken om geld, maar elke dag opnieuw. Ik was erbij dat ze in staat was om Dora te wurgen. Maar die ruzie tussen Dora en Alex, waar ging die over? Alexander gaf zich s'avonds steeds vaker over aan. Aan zijn manier om de ellende van alle dag te vergeten. De dakroom. Ja, Dora vond het vervelend dat hij zijn aandacht verdeelde over haar en anderen. Hij was haar bezit. Slaaf. Ingeborg die was hier om 5:30. Die is weggegaan. U ging naar de kroeg. Alex, ging die voor of na u weg? Zeg, waar gaat het over? Nou, wij geloven niet dat Dora alleen was toen ze uit dat liftje viel. Nee, er was iemand bij haar. Iemand met wie ze ruzie had. Iemand met een motief, maar zonder alibi. Hij weet meer. Hij weet meer van iedereen. Maar ja, wat is zijn belang? Van iedereen. Had hij nou recht? Ja. Ze vinden het eigenlijk wel kunnen. Waarom niet? De man is toch een soort verdachte. Ik heb hem alleen maar op zicht. Ik kan hem altijd teruggeven als het niet kan. Hij staat wel goed, hè? Ja. We doen morgen nog 1 rondje verdachten. En daarna besluiten we dat er niks te bewijzen valt. We zien iets over het hoofd. Wil je nog een biertje? Nee. Ik ga naar huis. Vanavond heeft mevrouw Grijpstra generale repetitie. Ik wil nog even van mijn vrijheid genieten. Die Cardozo weer. Ach, man, laat me niet lachen. Cardozo heeft een vriendin. Ja, ook dat nog. Hey. U heeft hem gevonden? De werkster. Zelfmoord? Ja. De bekentenis. Klassieke verhaal. Schulden, ruzie met zijn moeder, liep uit de hand. En ineens was ze dood. En nu spijt. Te veel gedronken. Ja, nou. Briefje gaat nog even naar het lab. Technisch onderzoek. Wat mij betreft... Zaak gesloten. In de muziek kun je geen valse noot veroorloven. Is de zaak opgelost? Naar het zich laten aanzien, ja. Maar blijft in mijn hoofd doortrommelen. De zaak is rond. Mooi rond. Ja. Zo rond kom je ze niet vaak tegen. Nee, Rinus. Gaan jullie straks nog wel even bij de jonge weduwnaar langs... die niet alleen zijn vrouw, maar nu ook zijn stiefzoon heeft verloren? Ja, straks. Goed. Dan ga ik weer naar huis. In bad. 2, 3, 4. Is die van jou? Ja. Nee, hij moet terug. Het is een vervalsing.
Ik heb er gisteren de hele avond naar gekeken, maar ik ben er niet verliefd op geworden. Nou, daar draait het toch om in de kunst, om liefde. Nou ja, het is een dood ding, weg ermee. Zeg, over de liefde gesproken. Cadeau zo. Hoe zit dat nou eigenlijk met jou en Hetty? Ik zweer je, die vrouw die wil wat van mij, man. Ongelooflijk, hè. Nee, ik zou zeggen, grijp je kans. Zullen we die zaak even afronden? We hebben gisteren 3 margaritas gedronken. Toen stond ik op mijn kop van de spanning. Ja, van de tequila, man. Dokter, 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 er is iets vreselijks gebeurd. De hele wc is ondergelopen en het deli ligt overal. Nee, ook niet. Mien Dobbelsteen in zeggen ze. Oh, nog steeds zo vrolijk, had je dat? Ja, alleen vandaag overdag nog. Vanavond moet ik naar de uitvoering van het koor. Hier, dit noem ik nou echte liefde. Gaat alweer, dank je. Ik stond op het punt weg te gaan. Waarheen? Als ik zo vrij mag zijn. Zelfs een beest als Hemmy heeft recht op een fatsoenlijke begrafenis. Ja, nog gecondoleerd. Wel het slechte nieuws graag zelf verteld. Goh, nou, ongeveer de halve wereld was u voor. Je vindt hem niet mooi? Nee. Oké. Ik neem aan dat met deze zelfmoord de zaak wel is opgelost. Hè? Zelfmoord? Was het wel zelfmoord? Nou, daar leek het wel op. Nou, weet je wat het is? Bij zelfmoord laten ze altijd een briefje achter. Ja, dat is waar. En dit keer was er een briefje. De brief was er wel. Ik zou graag willen weten waarom ik hier zit. Moord. Kom maar op met die bewijzen dan. Nou, het afscheidsbriefje wordt nu onderzocht door onze grafoloog. En we hebben uitslag van het lab. Jij bent met Hemmy gaan praten. Waarover dan? Karel Appel, konijnen. Maakt het allemaal uit. Jij neemt een fles whisky mee. Je schenkt hem eens in. Schenkt hem nog eens in. Ik schenk hem nog eens in, zodat hij helemaal toeterlam is. En jij hem een handje helpt met die zogenaamde zelfmoord. Jongens, kom op. Zijn er getuigen? Nou, eigenlijk wel. In dit geval heeft de lege fles gesproken. Hij is onderzocht door onze technische dienst en ze hebben geen enkele vingerafdruk gevonden. Die zijn er dus zorgvuldig afgeveegd. Maar ja, door wie? Door hem, na zijn dood? Kan toch iedereen zijn geweest? Nee, door degene die de vingerafdrukken van het pistool heeft gepoetst. Maar kruidsporen, die poets je niet zomaar weg. Die blijven dagenlang zitten. Zijn we hier nou links of rechts? Uit rechts. Dezelfde hand die daarna zo vaardig een briefje schreef in de hanenpoten van Hemmy. Je hangt, Rudy. En weet je wat nou het lullige is? De dood van Dora. De dood van Dora was een ongeluk. Precies. En wij konden helemaal niets bewijzen. Maar dat kon jij niet weten. En toen ben je te ver gegaan. Je zult moeten toegeven, Cardozo, dat de heren dit slim hebben aangepakt. Jazeker, meneer. Voor hetzelfde geld was deze zaak als een huishoudelijk ongelukje in de boeken gekomen. Dat had ik Doortje toch niet gegund. Ik hou van Alexander. Hij is mijn leven. Om hem ben ik in dat verschrikkelijke huis blijven werken. Bij dat afschuwelijke oude wijf. En is die liefde wederzijds? Wij zijn voor elkaar geboren.
Alexander zei dat we moesten wachten. Maar ik kon niet langer wachten. Begrijpt u dat? Ik wilde alleen maar hem. Maar hij wilde Dora niet kwetsen, dus als we elkaar ontmoeten was het altijd buitenshuis. 'S avonds. Het gebeurde steeds vaker. En dat begon op te vallen. Een paar dagen geleden, aan het eind van de middag, net voordat ik naar het café zou gaan, trof ik Alexander in de hal. Hij liep nogal uit de hand. Dus jullie stonden te zoenen en werden betrapt door Dora. En die was natuurlijk beledigd. Dat is nogal zacht uitgedrukt. Jouw ex begon te schelden. Ik probeerde Alexander te slaan met haar stok. Het was gewoon vreselijk om te zien dat die arme jongen niets terug kon doen. Is dat mijn dank? Dat ik jullie al die jaren in mijn huis heb geduld? Stel ik je vuile, vuile, vuile flikkers! Wat is nu voorbij? Over en uit. Wegwezen! Ik wil een scheiding! En wat deed u? Je probeert te redden wat er te redden valt. Maar het viel gewoon niet met haar te praten. Ze wilde scheiden en wel meteen. Geen discussie mogelijk. Weg, huis. Jarenlange investering voor niets. Was dat zo plat? Ik weet het niet. Alexander liep huilend het huis uit. En ik probeerde Dora te overtuigen dat het mijn schuld was. En dat is het ook. Viezerik! Je hebt het toch wel gehoord? Of niet soms? Dus ga maar weg! Mijn huis uit! Ik wil je nooit meer zien! Nooit meer! Geld! Dat is het enige waar jullie om geven. Daar denken jullie aan! Ja, wat loop je me achterna? Nee, weg, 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 weg! Ik wil het niet meer zien! Mijn huis uit! Kapuul! Ah! Ongeluk. En iedereen had er vrede mee. Ook Hemmy. Die kon tenminste zijn schulden betalen. Schuld? Wat nou schuld? Voelde je jezelf niet schuldig? Nee, natuurlijk niet. Het is allemaal jullie schuld. Want dat was toch een suggestie, of niet soms? Dat Alexander de enige was met een motief, zonder alibi, dat hij zijn eigen vrouw omgebracht moest hebben vanwege dat klotenhuis. Toch? Dat is toch een suggestie, of niet soms? Ik moest hem beschermen. Ik trapte erin. En waarom Hemmy? De lul. Zijn moeder belogen en bedrogen. Elke dag kwam hij langs om Alexander te kleineren. Wat stelde hij zelf nog helemaal voor? Een loser. Een verzopen leven. Iedereen zou het begrijpen. Het was gemakkelijk. Dat is te gemakkelijk. Ja. Daar word je slordig van. Was een goed idee van je met het briefje. Was een impuls. Toen ik die twee zag staan, dacht ik, we hebben iets over het hoofd gezien tussen al die kunst. De ware liefde. Dat jij die meteen herkende? Jongen, ik weet alles van de liefde. En dat ga ik mijn vrouw vanavond bewijzen. In de grote zaal van het concertgebouw. Adjudant. Ik ben trots op je. Dezelfde hand die daarna zo vaardig een briefje schreef in de hanenpoten van Hemmy. Je hangt, Rudy. En weet je wat nou het lullige is? De dood van Dora. De dood van Dora was een ongeluk. Precies. En wij konden helemaal niets bewijzen. Maar dat kon jij niet weten. En toen ben je te ver gegaan. Je zult moeten toegeven, Cardozo, dat de heren dit slim hebben aangepakt. Jazeker, meneer. Voor hetzelfde geld was deze zaak als een huishoudelijk ongelukje in de boeken gekomen. Dat had ik Doortje toch niet gegund. Ik hou van Alexander. Hij is mijn leven. Om hem ben ik in dat verschrikkelijke huis blijven werken. Met dat afschuwelijke oude wijf. En is die liefde wederzijds?
Wij zijn voor elkaar geboren. Alexander zei dat we moesten wachten. Maar ik kon niet langer wachten. Begrijpt u dat? Ik wilde alleen maar hem. Maar hij wilde Dora niet kwetsen, dus als we elkaar ontmoeten was het altijd buitenshuis. 'S Avonds. Het gebeurde steeds vaker. En dat begon op te vallen. Een paar dagen geleden, aan het eind van de middag, net voordat ik naar het café zou gaan, trof ik Alexander in de hal. Dat liep nogal uit de hand. Dus jullie stonden te zoenen en werden betrapt door Dora. En die was natuurlijk beledigd. Dat is nogal zacht uitgedrukt. Jouw ex begon te schelden. Probeerde Alexander te slaan met haar stok. Het was gewoon vreselijk om te zien dat die arme jongen niets terug kon doen. Is dat mijn dank? Dat ik jullie al die jaren in mijn huis heb geduld? Stel ik je vuile flikkers. Wat is het nu voorbij? Over en uit. Dag wezen. Ik wil een scheiding. En wat deed u? Je probeert te redden wat er te redden valt. Maar het viel gewoon niet met haar te praten. Ze wilde scheiden en wel meteen. Geen discussie mogelijk. Weg, huis. Jarenlange investering voor niets. Was dat zo plat? Ik weet het niet. Alexander liep huilend het huis uit. En ik probeerde Dora te overtuigen dat het mijn schuld was. En dat is het ook. Wie zag ik? Je hebt het toch wel gehoord? Of niet soms? Dus ga maar weg! Mijn huis uit! Ik wil je nooit meer zien. Nooit meer! Geld! Dat is het enige wat jullie omgeven. Daar denken jullie aan. Je hebt een dropje met me achterna. Nee. Weg. Ik wil het niet meer zien. Mijn huis uit. Krapul. Ah! Een ongeluk. Goedemorgen. Collega, ik dacht, onze roodharige harde werker die kan best een kopje koffie gebruiken. Alsjeblieft. Dankjewel. Zit het een beetje op met het lijk in het Amsterdamse bos? Nee, we hebben alleen die dode man. Geen sporen, geen getuigen, niks. Ik kan moeilijk een stel eekhoorns gaan verhoren. Eekhoorns verhoren. Jij vindt het wel leuk. Wat heb jij nou? Je moet die zaak een beetje laten rusten. Vroeg of laat, dan dient iets zich wel aan. Of anders maar niet. Hè? Makkelijk lullen. Ja, ik wel. Ik ben even bij de commissaris. Die voelt zich niet zo lekker. Nou, als hij jou ziet, dan knapt hij vast snel op. Schoonheid. Wat is met jou aan de hand? Cardozo. Fijne jongen, het is toch altijd goed om jou te zien. Hé, hebben jullie het al gehoord van die oude zangeres? Wat is dit nou weer, een mop? Nee, bij mij in de buurt op de Willemsparkweg is die oude zangeres dood onderaan de trap gevonden. Dora Dorado. Ja, die ken je toch wel? Nee. Nee. Uit de stoeltjeslift gevallen. De hele buurt staat op zijn kop. Zo? Omstandigheden onderzocht. Hoezo? Om natuurlijk de doodsoorzaak altijd even checken. Ja, maar dit is een ongeluk. Mensen vallen niet zomaar uit een stoeltjeslift. Iemand kan het toch geduwd hebben? Joh, kleine moeite om dat te onderzoeken. Hè? Wat ga jij doen? Ik denk dat ik er maar eens een korte dag van maak. Kort dagje, je bent hier net. Hap. Even aan mijn gezondheid werken. Rijpstra, de commissaris wil nog spreken. Is het hier niet gelukt, mogen wij het proberen. Dankjewel. Ja. Gaat het een beetje, meneer? Niet al te best, Rinus. In mijn botten heerst de ijstijd. Hebben jullie iets gehoord van Doortje? Doortje? Hm? Oh, Dora Dorado. Ja, de artiestennaam. Doortje van Zon. Ja. Een jochie van 16 heb ik er vroeger gekend. Ze is doodgevonden onder aan de trap. Ja, ongelukje. Heb je dat gecheckt, adjudant? De omstandigheden onderzocht? Geen natuurlijke doodsoorzaak, lijkt me. Ik zou het bijzonder op prijs stellen als jullie er enige tijd aan besteden. Ja, natuurlijk. Ik moet helaas naar huis. Ja. Mensen vallen niet zomaar uit liftjes, toch? Nee. Dank je, Rinus. Kijk eens.
Lekker. Was het met de commissaris? Die heeft last van zijn gewrichten. Hoe is het met jou? Ik heb last van grijpster. Niet zo lekker. Nou, als hij jou ziet, knapt hij vast snel op. Schoonheid. Wat is met jou aan de hand? Cardozo. Fijne jongen, het is toch altijd goed om jou te zien. Hé, hey, hebben jullie het al gehoord van die oude zangeres? Wat is dit nou weer, een mop? Nee, bij mij in de buurt op de Willemsparkweg is die oude zangeres dood onderaan de trap gevonden. Dora Dorado. Ja, die ken je toch wel? Nee. Nee. Uit de stoeltjeslift gevallen. De hele buurt staat op zijn kop. Zo? Omstandigheden onderzocht. Hoezo? Onnatuurlijke doodsoorzaak. Altijd even checken. Ja, maar dit is een ongeluk. Mensen vallen niet zomaar uit een stoeltjeslift. Nou, iemand kan het toch geduwd hebben? Joh, kleine moeite om dat te onderzoeken. Wat ga jij doen? Nou, ik denk dat ik er maar eens een korte dag van maak. Kort dagje, je bent hier net. Hap, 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 hap. Even aan mijn gezondheid werken. Grijpstra, de commissaris wil nog spreken. Is het hier niet gelukt, mogen wij het proberen. Dankjewel. Ja. Gaat het een beetje, meneer? Niet al te best, Rinus. In mijn botten heerst de ijstijd. Hebben jullie iets gehoord van Doortje? Doortje? Hm? Oh, Dora Dorado. Ja. De artiestennaam. Doortje van Zon. Ja. Als jochie van 16 heb ik haar vroeger gekend. Ze is doodgevonden onder aan de trap. Ja, ongelukje. Heb je dat gecheckt, adjudant? De omstandigheden onderzocht? Geen natuurlijke doodsoorzaak, lijkt me. Ik zou het bijzonder op prijs stellen als jullie er enige tijd aan besteden. Ja, natuurlijk. Ik moet helaas naar huis. Mensen vallen niet zomaar uit liftjes, toch? Nee. Dank je, Rinus. Kijk eens. Oh, lekker. Was het met de commissaris? Die heeft last van zijn gewrichten. Hoe is het met jou? Ik heb last van grijpster aan de gieren. Ik doe het nooit goed. Maar dan moet je positief zien. Ze zijn gewoon bang voor je. Zij weten ook donders goed dat jij hier over een tijdje de baas bent. Je moet je niet zo laten opfokken voor hen. Het is dat ik zo'n goed humeur heb. Want anders had je het niet gedaan. Nee, natuurlijk niet. Is het op de gek dat wij Cardozo's werk lopen te doen? Met zo'n vrouw op leeftijd, dat je dan samen woont. We hebben elkaar ontmoet bij de revue. Ik danste in het ballet en Dora was de ster. Niet meer zoals vroeger natuurlijk, maar de mensen kwamen nog wel voor haar. Klikte vrijwel meteen. Wij hielden van elkaar. Dora werd steeds slechter ter been. Op het laatst moest ze in een rolstoel de coulissen ingereden worden. En met haar laatste krachten liep ze dan het toneel op. En toen bent u haar gaan verzorgen? Ja, natuurlijk. Het verzorgingshuis was niet bespreekbaar. Goed, Dora had dan misschien lichamelijke gebreken. Maar voor de rest was er niets met haar aan de hand. Ik ben hier ingetrokken en ja, we hebben het goed gehad samen. En u bent met haar getrouwd? Zij heeft met een huwelijk gevraagd, ja. Goh, wat romantisch. Uit dankbaarheid. Omdat niemand anders voor haar zorgde. Bent u in gemeenschap van goederen getrouwd? Er moest er nog bij komen. Nee, meneer, mijn moeder was gek. Maar zo gek was ze nou ook weer niet. Was u tegen het huwelijk? Verbaast u dat? Wij hadden een huwelijkscontract. Daarin stond dat ik het huis erf na de dood van Dora. Vrij van hypotheek, mind you. En daar heeft Hemmie het nogal moeilijk mee. Ik heb het moeilijk met de dood van Dora. Dat schijnt niemand hier iets te doen. Nou ja, het is een mooi huis, maar er blijven er genoeg over. Hier, Monet.
Vies de manen, ik zie het verschil nooit. Dat is een echte Rudy Kalkhoven. Dat is een schilder, die heeft zijn atelier hier achter in de tuin. Dit is zijn handel, meesterwerken. Zo goed als oud. Heer, ik stel het op prijs dat u bent langsgekomen, maar het leven gaat door. Zo'n jonge jongen, met zo'n oude vrouw. En dan mijn lullen over liefde, begrijp jij dat nou? Er bestaat nog altijd zoiets als zielsverwantschap. Dat twee mensen zich tot elkaar voelen aangetrokken, ja. Nou, en seks, dat doet er niet meer toe. Nee, dit keer niet. Nou, dat komt dan mooi uit, want volgens mij is die Alexander van de Herenliefde. Nobody's perfect. Joe E. Brown, some like it hot. I like the smell of napalm in the morning. Ja, dat is Rob Duval in Apocalypse Now. Waar gaat dit over? Spelletje. En? Vraag even na bij de dokter wat het tijdstip ongeveer was dat die oude vrouw Maar mag ik vragen waarom je hier bent? We onderzoeken de dood van uw moeder. Maar het was toch een ongeluk? Ja, ik zeg net nog tegen mijn collega, niemand valt zomaar uit een liftje. Waar bevond het stoeltje zich precies toen uw moeder gevonden werd? Halverwege de trap. Ik dacht, die is eruit gevallen. En u heeft haar gevonden? Nee, haar echtgenoot. Wat leeft uw vader nog? Geen idee, meneer. Sterker nog, ik weet niet eens wie mijn vader is. Nee, mijn moeder was niet zo kieskeurig in die tijd. Ik had het over Alexander. Maar daar zal je hem net hebben. Goeiedag. Nou, met het liftje is niks aan de hand. Die neem ik vast mee. Die zijn gesigneerd. Ik heb de nacht in mijn eigen huis doorgebracht. Ik woon natuurlijk hier, maar ik heb al die tijd ook mijn flat in de Jordaan aangehouden. Je wilt ook wel eens alleen zijn, hè, Lex? En toen ik vanmorgen thuis kwam, vond ik Dora dood. En zag u verder nog iets? Iets ongewoons? Goeie God. Mag ik... Ja, ik... Ik begon meteen te janken. Toen hij mij belde, jankte hij nog. En u bent meteen hierheen gekomen? Ik zei dat hij de dokter moest bellen en toen ben ik meteen in de auto gestapt. Alexander, hoe kan het nou dat zo'n jonge vent als jij met zo'n vrouw op leeftijd... dat je dan samen woont? We hebben elkaar ontmoet bij de revue. Ik danste in het ballet en Dora was de ster. Niet meer zoals vroeger natuurlijk, maar de mensen kwamen nog wel voor haar. Klikte vrijwel meteen. Wij hielden van elkaar. Dora werd steeds slechter ter been. Op het laatst moest ze in een rolstoel de coulissen ingereden worden. En met de laatste krachten liep ze dan het toneel op. En toen bent u haar gaan verzorgen? Ja, natuurlijk. Het verzorgingshuis was niet bespreekbaar. Goed, Dora had dan misschien lichamelijke gebreken. Maar voor de rest was er niets met haar aan de hand. Ik ben hier ingetrokken en... Ja, we hebben het goed gehad samen. En u bent met... Dat... Ik wilde alleen maar hem. Maar hij wilde Dora niet kwetsen, dus als we elkaar ontmoeten was het altijd buitenshuis. 'S avonds. Het gebeurde steeds vaker. En dat begon op te vallen. Een paar dagen geleden, aan het eind van de middag, net voordat ik naar het café zou gaan, trof ik Alexander in de hal. Hij liep nogal uit de hand. Dus jullie stonden te zoenen en werden betrapt door Dora. En die was natuurlijk beledigd. Dat is nogal zacht uitgedrukt. De oude ex begon te schelden. Ik probeerde Alexander te slaan met haar stok. Het was gewoon vreselijk om te zien dat die arme jongen niets terug kon doen. Is dat mijn dank? Dat ik jullie al die jaren in mijn huis heb geduld. Stel ik je vuile flikkers. Wat is het nu voor meisje?
over en uit. Dag wezen, ik wil een scheiding. En wat deed u? Je probeert te redden wat er te redden valt. Maar het viel gewoon niet met haar te praten. Ze wilde scheiden en wel meteen. Geen discussie mogelijk. Weg, huis. Jarenlange investering voor niets. Was dat zo plat? Ik weet het niet. Alexander liep huilend het huis uit. En ik probeerde Dora te overtuigen dat het mijn schuld was. En dat is het ook. Wie zag ik? Je hebt het toch wel gehoord? Of niet soms? Dus ga maar weg! Mijn huis uit! Ik wil je nooit meer zien. Nooit meer! Geld! Dat is het enige wat jullie omgeven. Daar denken jullie aan. Je hebt het dropje met me achterna. Nee. Weg, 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 weg! Ik wil het niet meer zien. Mijn huis uit. Krapul. Ah! Een ongeluk. Iedereen had er vrede mee. Ook Hemmy. Die kon tenminste zijn schulden betalen. Schuld? Wat nou schuld? Voelde je jezelf niet schuldig? Nee, natuurlijk niet. Het is allemaal jullie schuld. Want dat was toch de suggestie, of niet soms? Dat Alexander de enige was met een motief, zonder alibi, dat hij zijn eigen vrouw omgebracht moest hebben vanwege dat klote huis. Toch? Dat was toch de suggestie, of niet soms? Ik moest hem beschermen. Ik trapte erin. En waarom Hemmy? Gelul. Zijn moeder belogen en bedrogen. Elke dag kwam hij langs om Alexander te kleineren. Wat stelde hij zelf nog helemaal voor? Een loser. Een verzopen leven. Iedereen zou het begrijpen. Het was gemakkelijk. Al op leeftijd dat je dan samen woont. We hebben elkaar ontmoet bij de revue. Ik danste in het ballet en Dora was de ster. Niet meer zoals vroeger natuurlijk, maar de mensen kwamen nog wel voor haar. Oh. Klikte vrijwel meteen. Wij hielden van elkaar. Dora werd steeds slechter ter been. Op het laatst moest ze in een rolstoel de coulissen ingereden worden. En met de laatste krachten liep ze dan het toneel op. En toen bent u haar gaan verzorgen? Ja, natuurlijk. Het verzorgingshuis was niet bespreekbaar. Goed, Dora had dan misschien lichamelijke gebreken. Maar voor de rest was er niets met haar aan de hand. Ik ben hier ingetrokken en ja, we hebben het goed gehad samen. En u bent met haar getrouwd? Zij heeft met een huwelijk gevraagd, ja. Goh, wat romantisch. Uit dankbaarheid. Omdat niemand anders voor haar zorgde. Bent u in gemeenschap van goederen getrouwd? Er moest er nog bij komen. Nee, meneer, mijn moeder was gek. Maar zo gek was ze nou ook weer niet. Was u tegen het huwelijk? Verbaast u dat? Wij hadden een huwelijkscontract. Daarin stond dat ik het huis erf na de dood van Dora. Vrij van hypotheek, mind you. En daar heeft Hemmy het nogal moeilijk mee. Ik heb het moeilijk met de dood van Dora. Maar dat schijnt niemand hier iets te doen. Nou ja, het is een mooi huis, maar er blijven er genoeg over. Hier, Monet. Oh, wie is de manen? Ik zie het verschil nooit. Dat is een echte Rudy Kalkhoven. Dat is een schilder, die heeft zijn atelier hier achter in de tuin. Dit is zijn handel, meesterwerken. Zo goed als oud. Heer, ik stel het op prijs dat u bent langsgekomen, maar het leven gaat door. Zo'n jonge jongen, met zo'n oude vrouw. En dan maar lullen over liefde. Begrijp jij dat nou? Er bestaat nog altijd zoiets als zielsverwantschap. Dat twee mensen zich tot elkaar voelen aangetrokken, ja. Nou, en seks, dat doet er niet meer toe. Nee, dit keer niet. Nou, dat komt dan mooi uit, want volgens mij is die Alexander van de Herenliefde. Nobody's perfect. Joe E. Brown, some like it hot.
I like the smell of napalm in the morning. Ja, dat is Rob Duval in Apocalypse Now. Waar gaat het over? Spelletje. En? Vraag even na bij de dokter wat het tijdstip ongeveer was dat die oude vrouw gestorven is. En terug spreken. Is het net niet gelukt? Mogen wij het proberen. Dankjewel. Ja. Gaat het een beetje, meneer? Niet al te best, Rinus. In mijn botten heerst de ijstijd. Hebben jullie iets gehoord van Doortje? Doortje? Oh, Dora Dorado. Ja, de artiestennaam. Doortje van Zon. Ja. Een jochie van 16 heb ik er vroeger gekend. Ze is doodgevonden onder aan de trap. Ja, ongelukje. Heb je dat gecheckt, adjudant? De omstandigheden onderzocht? Geen natuurlijke doodsoorzaak, lijkt me. Ik zou het bijzonder op prijs stellen als jullie er enige tijd aan besteden. Ja, natuurlijk. Ik moet helaas naar huis. Mensen vallen niet zomaar uit liftjes, toch? Nee. Dank je, Rinus. Kijk eens. Oh, lekker. Was het met de commissaris? Die heeft last van zijn gewrichten. Hoe is het met jou? Ik heb last van grijpstra-allergieën. Ik doe het nooit goed. Maar dan moet je positief zien. Ze zijn gewoon bang voor je. Zij weten ook donders goed dat jij hier over een tijdje de baas bent. Je moet je niet zo laten opfokken voor hen. Het is dat ik zo'n goed humeur heb. Want anders had je het niet gedaan. Nee, natuurlijk niet. Is het op de gekte wij cadeauzo's werk lopen te doen? Fijn dat we even binnen mochten komen, meneer... Van Zon. Hemmie van Zon. Sorry, ik verstond Hemmie. Dat is van Herman. Moeder noemde me altijd Hemmie en dat blijft dan zo, hè? Gecondoleerd. Dank u. Maar mag ik vragen waarom je hier bent? We onderzoeken de dood van uw moeder. Maar het was toch een ongeluk? Ja, ik zeg net nog tegen mijn collega... niemand valt zomaar uit een liftje... Waar bevond het stoeltje zich precies toen uw moeder gevonden werd? Halverwege de trap. Ik dacht, die is eruit gevallen. En u heeft haar gevonden? Nee, haar echtgenoot. Wat leeft uw vader nog? Geen idee, meneer. Sterker nog, ik weet niet eens wie mijn vader is. Even gedag gezegd. Zat ze hier? Ja. Aan de sherry. Hoe dat zo? Nou, is dat normaal voor vrouwen van die leeftijd, zo in de middag? Dora dronk geen druppel. Nooit gedaan ook. Ze is dus niet lazers uit de liftje gedonderd. Hoe dan wel? Geen idee. Misschien is het ding stuk, ik weet het niet. Ik was er niet bij, dus. Ja, dat zei u al. Maar waar was u dan wel? Ik ben wat biertjes gaan drinken op de hoek. Zoals altijd. En daarna heb ik met de vriendin wat thuis gegeten. Sorry, ik heb vannacht een half rohypnolletje van Dora ingenomen. Ik kon niet in slaap komen. En niet wakker worden. Heeft u mij nog nodig? Nee, dank u wel. Maar u begrijpt dat we wel uw alibi even tegen het licht zullen houden. Okay. Gaan we even zitten. We hebben nog eens nagedacht. En wij begrijpen maar niet... hoe het mogelijk is dat uw vrouw zomaar uit een liftje kan vallen. Geen technisch mankement. Geen reden om stil te staan midden op de trap. Eigenlijk geloven wij niet meer zo in een ongeluk. Kortom, we onderzoeken eigenlijk een moord. Waren er spanningen de laatste tijd? In uw huwelijk bedoel ik. Moord? Jezus. Geen spanningen? Ja, natuurlijk, maar niet speciaal de laatste tijd. Dora had het moeilijk, ze takelde steeds meer af. U moet begrijpen, zij was gewend aan aandacht.
Maar ze kon echt de straat niet meer op, dus de enige aandacht die zij nog kreeg was van mij. En niet van haar zoon? Hemmy. Die kwam alleen langs voor geld. Hij haatte zijn moeder, maar had haar nodig. Werkte Hemmy dan niet? Parasiet. Hij is artiestenmanager. Eerst alleen van zijn moeder en toen hij niet meer op kon treden, heeft hij de zaken gedaan voor een handjevol tweederangs kunstenmakers. En waar had hij dat geld voor nodig? Hij zuipt, rookt en gokt. Alles waar zijn moeder een hekel aan heeft. Ik heb hem hier nooit zonder schulden gekend. Tot de dag van vandaag dan. Nou, ik ben benieuwd hoe lang dat gaat duren. Gaat u het huis nou verknopen? Waarom vraagt u dat? Nou, bij verdenking van moord moeten we alle alibi's en motieven onderzoeken. En het spijt me heel erg, meneer, maar u hebt een prachtmotief. Maar heeft u ook een alibi? Waar was u eergisteren vanaf 6 uur? Weg. Dora was lastig geweest. Lastiger dan normaal, omdat de dochter van de kleedster was langs geweest. Nee. We gaan. We moeten de druk op de ketel houden. Ach, niet. Weet je wat het met jou is? Jij hebt geen ruggengraat. Are you talking to me? Robert De Niro, taxi driver. Make my day. Clint Eastwood, Dirty Harry. Oké, let op. Play it again, Sam. Ja, nu zeggen. 5, 4. Humphrey Bogart in Casablanca. Dat is fout, dat denkt iedereen. Maar Play it again, Sam is een film van Woody Allen. Ja, maar wij zouden citaten doen. Ik heb gewonnen, ik bepaal. Jij bent vrolijk. Oh, de commissaris wil graag op de hoogte gehouden worden. Hij is thuis. Moet ook nog naar die oude kleedster toe. Heb je dat adres nou? Ja, dat heb ik hier ergens. Maar ik heb haar gevraagd langs te komen. Ze zal hier zo wel zijn. Oh, gaat dit over Klumperman? Want die zit al in voor 1. Mooi. Cardozo. Nee. Die is voor jullie. Cardozo en ik gaan margaritas drinken. Ho. En waarom? Omdat ik gewonnen heb. Ja, nou ja, dan verhoren wij er zelf wel, toch? Zo. Nou. Ja, kom op. U begrijpt dat mijn moeder niet kon komen. Die ligt de hele dag in bed. Ze heeft een beroerte gehad en is sindsdien hulpbehoevend. En wie verzorgt haar? Ik. Maar u kunnen we wel vragen waar u eergisteravond tussen 6 en 10 uur 's avonds was? Bij mijn moeder thuis? Hoezo? Nou, wij begrijpen dat u elke dag bij Dora langs ging. Waarom was dat? Waarom wilt u dat weten? Omdat wij de dood van mevrouw Dorado onderzoeken. Het is nogal gênant. Probeert u eens. We zijn nogal wat gewend. Mijn moeder heeft haar hele leven voor Dora gewerkt. En die heeft nooit gezorgd voor een pensioentje of een behoorlijke ziektekostenverzekering. Na die beroerte moet mijn moeder de hele dag verzorgd worden. Maar haar geval is weer niet zo ernstig dat ze met spoed kan worden opgenomen. Dus u bent de klos? 7 dagen in de week. Ik doe wat ik kan, maar die vrouw die hoort in een verpleeghuis. Ja, dat kost bakken vol met geld. En dat ging u bij Dora vragen? Het is een ereschuld. Die vrouw die heeft ik weet niet hoeveel geld verdiend. En mijn moeder, die heeft nog nooit iets voor zichzelf gevraagd. Dus toen besloot u het maar voor haar te vragen? Nee, meneer. Oh, nee. Ik vroeg het voor mezelf. Elke dag ben ik naar haar huis gegaan. Om haar te spreken. Om geld te vragen. Om mijn moeder te kunnen laten opnemen. Maar ik deed het voor mezelf. Mijn leven is een hel. Ik heb mijn baan opgegeven. En mijn relaties naar de kloten. Alleen omdat ik...